bij verhalen, waar komt dat klokje, waar het dat west? Dat komt uiteindelijk uit het klooster. En toen had het in het klooster hangen en ze zeiden wel eens dat je een klokkenstoel stond had met 3 klokken erin. En daar weer hij ook bij. En hij weer de oudste klok. En toen is het in Tour gekomen en toen met de oorlog, toen hebben ze dat eruit halen, want ze waren bang dat de Duitsers het eruit hadden gezonden. Dames en heren, nou hier staan we bij de klok. Het is eigenlijk wel een beetje een plechtig moment. Zometeen gaan we de schenkingsakte ondertekenen en dan is de klok ook officieel van de kerk van Achlem. We hebben eigenlijk al 10 jaar hierover kunnen nadenken, want 10 jaar geleden is er iemand uit Achlem gekomen en die heeft gezegd, volgens mij hebben jullie het klokje uit onze kerk. En daarna is er niks meer gebeurd. Zij zijn niet teruggekomen, wij zijn er ook niet op teruggekomen. Maar de slachterrenderij hebben wij die vlag gekregen en toen hebben wij die vlaggen besjoend en toen zag ik dat klokje erop. En ik wist dat het klokje in het Martenenhuis weer. En nu, 3 weken geleden, begon het weer te rommelen. En toen hebben wij gezegd, weet je, dat klokje hoort gewoon in de kerk. Je weet wel dat het er is. Maar ja, dat jet is het schijnt. Dus, wij hadden niks te zoeken. Maar ik ben blij dat ik er toch ingegaan ben. En dat de kerkbrandmeesters het wel graag hebben willen. Nou, en zodoende hebben wij dit klokje gekregen. En het is nu weer officieel van Achlem.